Schuttersbond Juliana bestaat uit verenigingen uit Noord- en Midden-Limburg. Elk van die schutterijen bestaat uit gepassioneerde leden waar het schuttersbloed door de aderen struimt. Wij zien die personen. We maken kennis met ze in het schuttersleven. Ik ben Sjaak Beurskes en ik ben in 1959 ben ik begonnen bij de schutterij als tamboer. En nu, ja, ik doe eigenlijk alles. Onderhoud doe ik vrij veel. Ik ben ook buksmeester, dus ik moet ook zorgen dat de buksen en de patronen dat die allemaal klaar zijn voor de wedstrijd. En daar ben ik verschillende dagen in de week ben ik daarmee bezig. Ja. Ja, dit is eigenlijk de shuttlebux. En ja, buiten moesten dat geweer ergens op een steun leggen, want dat houdt ze niet vast, zo kan ze niet zitten. En dan nemen ze de oplegpool of de aanlegpool en dan gaan ze rechten op de hek voor te zitten. Ja. Er moeten natuurlijk mensen zijn die het materiaal verzorgen. En ik heb al een beetje een technische achtergrond. Dus ik heb er wel een beetje verstand van. En zo rolt ze er eigenlijk in, dan ga je steeds een beetje verder. Ja. De shutter moet hierheen kijken, doorheen, en dan op het bulken. En anders kan hij niks doen. Je kan alleen zijn geweer stilhouden en op die plek richten. En als hij dat goed uit, en dan komt toch een beetje te liek of toe, dan moeten wij hem bijstellen. Dat is hetgeen wat een buksmeester ook moet zien. Dan moet de hele wedstrijd eigenlijk opletten. Ja. Op het Oud-Limburg zeg ik altijd, het is geen feest voor mij. Het is continu de hele dag bezig zijn. Er zijn altijd 6 man die moeten zitten. En dat wordt vastgesteld door de zitcommissie die bekijken hoe groot ze er kan zitten en of ze er ook psychisch voor geschikt is, hè, dat ze ook die spanning kan verdragen. Nou, en langzaamaan is dat zo gekomen. Ik ben hier in de midden begonnen natuurlijk, bij de derde of de vierde shuttle, maar ze zogen dat ik het redelijk goed kost. En zo ben ik langzaamaan op de eerste plaats gekomen en dat heb ik, ik geloof 30 jaar of nog meer op de eerste plaats, op de eerste shut geschoten. Ja. Ja, dit zijn dan de patronen. Ze zitten ganz vol het kistje en zo hebben we er 900. Het hoogtepunt is natuurlijk 1999, toen we de OLS hebben gewonnen. Maar een beetje een dieptepunt was het jaar ervoor, want toen was ik federatiekampioen en ik was koning. En op 1998 was ik de enige die eindschot misdeed. Ja, en toen was het vergeten. Het was over voor ons. Ja. Het OLS schuift heel veel druk. Als ze begint, dan heeft ze geen zenuwen. Maar zo gauw als het geweer op de nek ligt en als ze gaat kijken, dan zuigt ze die naar hartslag. Dan zuigt ze in het geweer en dan zuigt het geweer gewoon iedere keer een klein beetje naar boven springen, op die hartslag. En daar kan ze niks aan doen, het hersen gewoon, de spanning is dat die ze dan heeft. Ja, dit is de kogeltang, dit is een oven. We hebben wat apparatuur, dit en dit
te verwarmen. Het wordt naar 420 graden gebracht en dan is het net zo dun vloeibaar als soep. Dat schat ze zo. We hebben heel kleine lepeltjes. En dan is dit vloeibaar en dan schappen we dat heel eruit. En dan gaat hij hier en dan zetten we dit door in de kogeltang. En dit is gemaakt hier nou. Dit zijn latten, die zijn allemaal, waar de punten ervan afgeschoten zijn. Nou, die moeten we eraf gehouden worden. En dan moeten die zo eruit zijn. En dan kunnen we wel niet erin doen. Bij deze zesde ben ik de eerste shutter. En dan kan geen jongeren aan ook zien. Er staan de namen van alle mensen. Dit is Geert Geurts. Dat is mijn zoon. En dat is Peter Rozenberg. Dat is Frits Beurskes en dat is Wim Rozenberg. Ja, dat was wel iets bijzonders. Er zitten eigenlijk 2 vaders en zoon bij. Dat is Peter en Wim. Wim is de vader. En dat is Charles en dat ben ik. Ik beschouw alle leden als mijn broer of zuster. We hebben natuurlijk ook dames bij de schutterij. Maar we verstaan het zo goed onderheen en ik vind het ook leuk met die mensen contact te hebben. En als we om shutterfeest zien, dan gaan we ook heel goed met elkaar om. Het is gewoon leuk, ik vind het gewoon leuk. Het blieft de passie van Jacques. De volgende keer verdiepen we ons in de wereld van de zoete laagsters en de marketensters. Er zit in het mandje een brood, een stukje kaas, een stukje worst,